Alle avonturiers opgelet. Na het succes van onder meer brandweerman Sam Live, de verloren piratenschat, is de held van de buurt terug in het theater met een gloednieuwe vlammende familievoorstelling. Brandweerman Sam Live, avontuur op Dino-eiland. Wow, klaar voor avonturen. Is dat nu een echt oud dino-ei? Jullie hebben een dino-ei gevonden. Dan moeten er meer resten van dino's zijn. Ik heb de dinobotter gevonden. Pak je zaklamp en sluit je aan bij de zoektocht. Maar is dat nu rook? Alle hens aan dek voor brandweerman Sam en het brandweerteam. Kom jij dit nieuwe heldhaftige avontuur beleven met brandweerman Sam, Elvis, Jenny, commandant Staal, Mandy en natuurlijk Norbert in Brandweerman Sam Live. Avontuur op Dino-eiland. Tickets voor de voorstelling zijn te koop via vanhoorner.com/brandweerman Sam.